Hallo allemaal en welkom bij de Sims 4. Ik zit al een tijdje op YouTube en speel Sims 4, maar dat is in het Engels. En ik wil het nou ook eens in het Nederlands proberen. Een paar weken geleden is het nieuwe deel uitgekomen, Eco Living. En ik ga een soort wat ik al gedaan heb in het Engels vorm in het Nederlands doen. Dat is Rack to Riches based, dus van niks naar rijk. En dat houdt in, ik mag alleen dumpster diving om aan mijn spullen te komen. Behalve spullen die niet uit de dumpster komen. Bijvoorbeeld watercollectoren, windturbines en zonnepanelen. Maar dan moet ik eerst geld hebben. Ik mag cheats doen, maar niet... door het hele spel, maar ik moet af en toe een cheat doen, zoals move object, etc. om alles beter te kunnen passen. Maar ik doe één keer een money cheat. Dat is over niet eens, want we gaan een stuk land kopen en een container. Maar kijk rustig en we zullen zien wat er gaat gebeuren. Het kan gebeuren dat ik misschien in het Engels ga praten omdat ik dat gewend ben, maar ik probeer het in het Nederlands te doen. Want ik vind dat er te weinig Sims 4 in Nederland wordt gedaan. Dus we gaan voor een nieuw spel. En ja, in het Engels is mijn spel ook in het Nederlands. Nee, dankjewel. Dat hoeven we niet. Ik haal er eentje uit mijn eigen collectie. En dat... wat? Dat is niet mijn collectie. Dit is mijn collectie. Dank u. Ja, ik speel altijd vrouwtjes. Ik vind het leuker om Sims te spelen met een vrouwtje dan met een mannetje. Met wie is... Oh, jij hebt het geslaagd. Jij hebt al je overalletje aan moeten diven. Zo. Dat moet geen probleem wezen. Je kan snel vervangen. Yeah. Dit is een sim die ik zelf gecreëerd heb. Dat was bij LP. ...41 geloof ik. Zij was de nieuweling die ik in een spel had gebracht. Maar ze is nu solo. En ik had er destijds al in dat pakje gedaan omdat ze van de straat kwam, zogenaamd. Dus geen geld had voor gewoon kleding. Maar nou, voor de dumpster diving, ik vind dat perfect. Het is ook pas gekomen met het nieuwe deel. Maar op YouTube is het zo, je maakt heel veel filmpjes op een dag. Oké, we laten het in de lengte beginnen. En wil je me toevoegen op Origin TD Retro Gamers? Dat betekent op de Dutch Retro Gamer, dat is mijn YouTube kanaal. We gaan in het nieuwe wereldje leven. Even Green Harbor. Ik speelde altijd deze, maar... Hier wil ik niet spelen, want ik hou niet van appartementen. Ik wil niet in een appartement wonen. Dit is niet goed voor je gezondheid. Maar we kunnen proberen dit... je hebt de kans in dit spel om... Enerzijds kan je ervoor zorgen dat het hele gebied hier ook met smog komt, zure regen... Al het negatief... Pardon. Ik heb net gegeten. Al het negatieve. Of je kunt zeggen van, we gaan alles groen maken. In dit geval wil ik eerst beginnen met alles groen te maken. En een ander deel om alles slecht te maken. Gewoon om te zien wat, ik weet wat het groene deel inhoudt. Ik heb het namelijk al, ik speel het al een tijdje. Maar ik heb er nooit voor de smog gespeeld. Maar ik begin met schoon gebied. Dus dan gaan we hier naartoe. Ik heb zometeen ook geen geld. Als je kan zien, ik heb nu 2567 euro's. Simoleons heet het. Maar ik noem het altijd euro's. Ik heb geen huis. Zo. Dan ga ik de eerste cheat doen. En dat is dat ik geen geld... Oh nee. Oh, ik moet eerst even een container kopen. Want anders gooit ze de afval op de grond. Ik kan ook een brief en een prullenbak kopen. Maar ik koop een container. Want als je dat spul
in de dumpster gooit. Sorry. In de container gooit. Dan raakt hij vol en dan kan ze er ook in duiken om spullen te grijpen. We gaan eerst F2. Dan zoeken we onder afval. Daar is hij. Die krijgt een prominente plek. Boom. Ctrl-Shift-C. Testing. Cheats. True. Dan money. Zero. En als je ziet, ik kan zien, ik heb nu geen geld meer. Ik mag niet bij mensen op bezoek om dan naar het toilet te gaan. Cheat set, even sluiten. Ik mag wel openbare plekken, als er een toilet aanwezig is, mag ik die gebruiken, maar ik mag niet bij mensen naar binnen. Ik mag geen geld vragen aan mensen. Want je kan je ook in dit spel, je kan hem alleen niet vragen. Mag ik niet. Ik moet mijn geld vinden door de spullen te verkopen die ik in de container vind. In je huishoudtas komt. Niet met me praten, want ik wil geen vrienden. En dat is de enige vorm wat ik je mag. En via werken. Nee, je gaat niet met me praten. Niks daarvan. Niks daarvan. Wij gaan duiken. Naar de eerste wereld. En opstaan werelden. Maar het probleem is, in mijn wijk is geen container voor de rest waar ik in kan duiken. Hier, dit is eigenlijk de dumps van de stadsreiniging, om het zo te noemen, de stortplaats. Staat één container en daar heb ik meestal geluk. Het is een beetje donker hier. Ja, ik heb het gordijn niet gehaald, want de zon schijnt in het beeld. Zo. De zon schijnt. Je kan iets horen op de achtergrond. Het zijn de buren, hun kinderen. Ik heb het raam openstaan aan mijn dak trouwens, want het is erg warm. Dus we gaan het eerst hier proberen. Hier kan je duiken. Hier kan je duiken. En hier kan je duiken. En hier is ook een toilet. Je kan. Dit is een leuke, maar ik hou niet van containers. Maar je kan in die kraan, daar hebben ze een bed gemaakt, zodat je daar kan slapen. Leuke optie van Maxis. Net zoals hier, containers. Ik hou niet van containers, het is me te smal. En nee, dit is niet mijn ding. Ik hou van een gewoon woonhuis. En mijn huis moet ik zelf bouwen. Ik mag er geen uit mijn eigen collectie halen of uit de galerij. En ik ben heel slecht in huis bouwen. Ik doe het ook nooit, dus dat wordt ook een hele challenge voor me. Uitdaging. We gaan eerst even naar mijn favoriete plek. En er is een klein nadeeltje. Je zal zien dat het leeg is. Maar zodra jij er bent en je loopt naar een container, loopt het vol en probeer eens je container voor te gaan in je container. Dus ik moet mijn karakter even laten teleporteren hier, want anders loopt ze als hij vol is in ieder geval. Nou, ze doen niks aan de hand. Ja, oké. Teleporteer. En duiken. Je Sims vindt het hier alles behalve prettig. En van hier worden ze ook niet. Kijk, zie je, er komen ze al aan. En ik probeer altijd gesprekken tegen te gaan, want ik punt A, daar is Tinker. Dat is ook zo een. Nee. Nee. Duik. Zij was getrouwd. En op de een of andere manier, ik weet niet hoe het kwam, ik heb nog nooit met haar gesproken, geflirt of wat ook. Maar zij was straalverliefd op mij, want het roze balkje van verliefdheid was bij haar helemaal vol. En ik had zoiets van, what? Hoe is dat mogelijk? Ik heb dat karakter zelf gebouwd. Ik weet met wie ik flirt en met wie ik niet flirt. Nou, onze eerste cent hebben we binnen.
Ik mag ook geen health cheats gebruiken, zoals hier bijvoorbeeld cheats voor behoefte en blij maken. Dat mag niet. Want als ik naar de wc moet, moet ik of heel snel naar het andere lot. Of ik moet er in de broek laten plassen. En het is momenteel koud, dus je hebt eigenlijk het overal dat je niet aan. Maar goed. Want dit is de winterkleding. Terwijl het toch geen winter is. Het is net het weer in Nederland. Dat gebied is het hetzelfde. Nee. Nee. Komt niks van in. Ten eerste, ik wil niet dat ze vrienden worden, omdat ze anders gaan lastigvallen op je telefoon, willen uitnodigen om te komen, of zelf willen komen. Ik heb haar de trade heb ik er even afgehaald, omdat ik een challenge aan het doen was voor een andere video. Maar ze heeft normaal Lone Wolf, dus dat ze alleen is. Gemeen. Maar ja, dat zijn de eigenschappen die ik even heb moeten veranderen. Omdat anders die longplay niet goed ging. Want dan was het een challenge, die heb ik nog niet geüpload naar YouTube. Ik weet ook niet of ik het doe, want ik vind hem eigenlijk zelf weinig aan. Maar dat mag ze alleen maar goede dingen doen. En in mijn zinwereld is dat totaal het tegenovergestelde. Ah, ze is klaar. Nou, hoe is de held? Oh. Je kan de held. De status, ze voelt zich vies. Dus dan kan je de handen gaan wassen en tanden gaan poetsen. Dan wordt dat aangevuld. Maar we kunnen nog geen bad nemen. Of we moeten een bad hebben gehad. Want ik heb niet opgelet wat we kregen. Normaal, als ik kijk ik altijd in de chat van wat heb ik gekregen. Maar omdat ik wil eigenlijk een beetje veel containers nu gaan doen. Ik vind dat ze dat moeten activeren. Als je dubbelklikt op een dat je er meteen heen gaat. Dat is veel makkelijker dan dat je steeds moet gaan bezoeken. Is die ook vol? Nee. Wat je zou kunnen doen is dutje in. Het is toch al vies. Dus, Oh nee, laten we daar even mee wachten. Want dan komen we zo meteen. Ga eerst even. Nee, niet de spiegel. Tanden poetsen. Handen wassen. Handen wassen. Handen wassen. Dat moet je heel vaak doen. Zet even standje 3 in. Dan gaat het, ik noem dat standje 3. Dan gaat, loopt hij snel. Er is al iemand weer bij de container, zie ik. En die hebben wat te vreten uitgehaald. Eten, sorry. Nou, ik ben niet familievriendelijk. Nee. Nancy? Oh, wat doe jij? Waarom eet jij uit de container? Ja, je bent stinkend rijk. Nou ja, stinkend rijk niet, maar je bent behoorlijk rijk. Kunnen we al de duiven? Ja, we kunnen duiken. Maar hij is niet helemaal vol. Jammer. Met haar heb ik gedate. Elfaba, ik weet niet waar die elf voor staat. En zij is nieuw, die is in dit deel gekomen. Als je echt een rijk wil hebben, dan moet je vrienden maken met landkraap. Dat zijn de rijkste in Sims wereld. Er zijn universiteiten als ze genoemd, ziekenhuizen, noem maar op. Ja, gaan we even naar de wc. Nee, je hebt je handen niet gewassen dan. Nee, waarom ik eigenlijk. Ik zal een kort uitleg geven. Ik speel alleen vrouwen in Sims wereld. Ze gaat trouwen met een andere vrouw. En dat was ooit een challenge. Die had een hele goede vriendin van mij. Dankzij wie ik de Sims heb leren adoreren en spelen. Want ik dacht altijd dat het nooit iets was voor mij. En zij was lesbisch. Helaas is ze 2 jaar geleden overleden aan kanker. Maar
eigenlijk de steun voor haar speel ik alleen nog maar vrouwen uiteindelijk. Want ik heb ook met mannetjes gespeeld, hoor, serieus. En echt getrouwd geweest met mannen. Maar toen ze helemaal ziek werd, vond ik het zo zielig. En daarom heb ik het, ja. Speel ik dus alleen maar met vrouwtjes. We gaan nu even naar huis. Ja, ze vindt het hier helemaal niet leuk, dat kun je zien. En ze heeft honger, dus als u even weggaat. We moeten even naar een andere, want ik kan ze even. Oh, we hebben een badkuip, dat is wel lekker. Ze moet even eten. En eten moet ze helaas ook uit de container halen. Ik zeg dit alleen voor mensen die het nog niet weten. De rest die Sims spelen en dat de nieuwe rompack hebben. Het kost €39. En vind ik het €39 waard, moet ik zeggen nee. Maar de spelvariant wat je ervan kan bouwen, want je kan je eigen spel op beheersen, zoals ik nu doe bijvoorbeeld. Iedereen doet dat. Ik zat er net naar eentje van Lil Simpsy te kijken. Dan deze de Black Widow, dat is al een video uit 2014. En dan moest ze met mannen trouwen en rijke mannen. Trouwen, vermoorden en dan het geld en het huis. Hè? En dat met 10 stuks. En dat bedoel ik zo. En zo kun je je eigen verhaal kun je eigenlijk in de Sim-wereld brengen. Even kijken, laten we even naar deze gaan. Die zijn we ook nog niet geweest. En er zijn, oh, bij die einde zijn trouwens 2 containers, had ik gisteren gezien. De blauwe en de gele. En als het goed is, kom bij die gele komen weinig mensen. Want ik was er gisteren en ik heb niemand gezien. Het kan ook een toeval wezen. Nee, mijn echte naam is Chris. Ik kom uit Amsterdam. Ik ben 49 jaar. En ik speel al 2 jaar Sims. 3 jaar. Niet liever. 3 jaar Sims. Even kijken. Ja, ga jij maar voor. Want ik denk, ja, hij is leeg. En meestal als hij erin duikt, hij haalt er iets te eten uit als het goed is. Dan kun jij de, kun je, soms kun je er dan in. Niet altijd. Maar dat moet ook hier. Ga hier even. Nee, is ook leeg. Ze hebben eigenlijk het bestaan van een zwerver. Normaal geef ik ook een verhaal aan wat er gebeurd is. Dat staat bij de bio van mijn karakter. Nee. Ga jij ook nog even duiken? Ach, dus hoe heet ze? Wat ja. Cor van de Kerkhof. Oh, jullie gaan. Oh, ze gaat nog gebruiken, want ik kan er niet mee. Haal er alleen even een meal uit. Dan kan ik er ook even, want mijn karakter heeft erg honger. Kom even hierheen, Truus. Waar ben je? Waarom kom je niet? Nee, niet dutje doen, niet dutje doen, niet dutje doen. Je moet even hierheen komen. Als je Sims, zoals mijn Sim nu is, totaal ondergewaardeerd voelen en et cetera, dan luisteren ze niet. Kom op. Wil je eten? Dan moet je komen. Ik ga even eentje doen, even mijn Sim resetten. Ik denk dat ze vast zit. Nee, ze zit niet vast. Ze heeft er gewoon geen zin in. Ja, dan gaan we naar huis. Dan gaat ze even in bad. Ja. Ja, nee, we gaan naar huis. Dan gaan we even kijken wat voor spullen we. Ah, ik ben gewoon mak. Wat voor spullen ze heeft gevonden. Want ik weet sowieso dat ze een badkuip heeft gevonden. Dus dat is al een hele goede wending. Want dan kan ze in ieder geval in bad. Nee, we gaan dan. Oh, ze hebben alweer 2 vrienden. Maar ja, oké, dat zijn vrouwen. Maar ik vind het. Daar ga ik mijn telefoon wel even op stilzetten. Want van de vraag komen ze uitnodigen en willen ze op visite komen of willen moeten naar hun komen. Dan zeg ik, maar ik ga mijn karakter-eigenschappen weer terugzetten ook. Zo, niet gestoord worden. Ja, ga jij maar even slapen.
Op je bank, misschien heb je een bit gevonden. En dat vind ik vervelend. Je moet in DAO-modus, want daar kom je je spullen te staan. Waarom niet gewoon in je tas? Je hebt twee baden. Deze is beter. En je hebt niet veel gevonden, Miepe. Die verkopen we in ieder geval 1200 euro'tjes. De spullen die je vindt moeten altijd gerepareerd worden. Dus ik wacht even dat ze wakker is. Als ze al ligt te slapen, waar ben je? Je begint net te slapen. Nou, noem even standje 3. Ah, de ecovoetafdruk van je buurt is neutraal. Er moet hier ook een mannetje komen die jou vertelt over dat je kan stemmen. Ik heb hem nog niet gezien, eerlijk gezegd. Maar nou weet ik ook niet of die... Ja, nee, hij komt ook als je geen huis hebt. Ik mag ook spullen mag ik vervangen als ik het geld ervoor heb. Maar ik laat het ze liever repareren, want dat kost niks. Plus dat je nog spullen krijgt om te kunnen upgraden. Zoals badkamer, keuken, wc's, dus de hele badkamer, de hele keuken, je bed, je televisie. Want met dat soort dingen moet je in deze wereld waar je nu bent, moet je daarmee aan de slag gaan. Wil je een groen hart hebben. Dus ik moet allemaal apparaten energiezuinig maken. Ik ga van het stroom- en waternet af, want ik ga mijn eigen stroom en water produceren en ga daaraan verdienen. Want ik krijg van de gemeente, dan sluis ik water en stroom door wat bij mij te veel is. Krijg je geld voor. Ben je helemaal onafhankelijk. Toppetje. Met mijn andere haal ik al ruim 1000 simoleon per week op. En dan hoef ik niet eens meer te werken. Ze werkt wel, maar officieel hoeft ze daar niet meer te werken. Deze kan ik niet repareren, die moet ik vervangen, maar dan heb ze in ieder geval ook een tafeltje. Nou, een stoel zal ook prettig zijn, dus als ze dit bad gedaan heeft... Oh, gaat ze zeer zeker een bad nemen, dat hoef ik niet eens te zeggen. Hier zit nog niks in. Oh, ik moet me... Nee, niet. Ik moet wel... waar is het nou? Ja, hey. Even kijken. Bron, een natuurlijke bron zetten we aan. Een eco. Je zou deze kunnen doen, want dan deze kan veel regenereren. Composteerbaar en recyclebaar vuilnis. En dat vind ik een probleem. Vuilnisbakken zijn niet langer bodemloos. De mijnen moeten bodemloos zijn, want ik wil zoveel mogelijk uit zo'n container halen. Dus we doen. Ja, gemoedelijk, want dan voelt je sim zich al wat sneller op zich. Ja, lekkerder. Zo. Het kan gebeuren dat je Sims iets niet kan repareren. Dat is maar één keer gebeurd met een Sim. Ja, zie je, ze gaat al. Oh, dat is wat mijn zoon heeft gespeeld. Mijn zoon die is nu 17 jaar geworden. Zag mij dit spelen. Hij zegt, hey pam, maar dat speel ik ook. Mag ik even spelen? Ik zeg, ja, ga je gang. Ah, je hebt er helemaal geen add-ons op zitten in CC. Ik zeg, hoe moet dat dan? Vracht heb je erop gezet. En nu zie ik ook dat de ruitjes weg zijn. Dankjewel, jongen. Eventjes graag, neem eerst de onderdelen verzamelen. Want je kan onderdelen kopen, maar dan heb je weer een computer nodig. Heb je een computer, kan je hem nog niet gebruiken als je geen bureau hebt.
heb je een bureau en een computer, kan je niet gebruiken, omdat je nog een bureaustoel nodig hebt. En dat zijn geen dingen die ik zeg dat er moet gebeuren. Dat is in het spel. Van het spel zelf. Je bent schoon. Nee. Ja, je hebt honger, daarom. Even in de tas kijken. Waar heb je dat vuil? Daar. Dat gaat hierin. En dan moet je maar even voor een maaltijd duiken. Ik speel ook een spelletje op Steam. Dan ben je een zwerver. Een echte zwerver. En dan moet je zo lang mogelijk op straat zien te overleven. Ik zou niet ik ben er heel slecht in. Echt waar. Misschien dat ik net 3 nachten haal. Ik ben niet gewend om op straat te leven. Dus ja. Ik denk dat als je het iemand die op straat leeft laat spelen, dat hij hem zo helemaal uitspeelt. Nog even naar maaltijd duiken. Je hebt 1 maaltijd nu, maar is bedorven. Dus ik kan weer terug. Want als je Sim niet eet, kan ze doodgaan van de honger. Ook bedorven. Je kan het ze laten eten, maar dan kunnen ze ziek worden. En als je geen medicijnen ervoor hebt, die ik dus niet heb, want die kan je alleen maar via de computer bestellen. Kans groot dat ze doodgaat. Dus zelfs dat laat ik je niet eten, want voedselvergiftiging is best wel serieus in dit spel. Ja, dit is een geweten. Je kan ook dingen planten. Maar nu heeft ze echt. Ze is bijna. Nee, ze is. Oh nee. En ze heeft slaap ook. Ja, het spijt me dat je slaap hebt, meid. Maar je gaat toch weer even duiken. Ik kan er in de container laten slapen, maar dat rust in de tijd, want het duurt misschien 20 seconden en dan komt ze er weer uit. Zo'n bankje kan ze slapen, maar ze rust niet goed uit. Ze moet gewoon nog een bed hebben en het liefst een goed bed. Dus we gaan eerst maar weer hier naartoe. Het is ook een hele uitdaging, maar het is wel leuk om te doen. Ik heb mijn bakje koffie net op, dus ja. Ik zit alweer aan mijn tweede bakje te denken, vooral nu in dat corona-gezeur tijd. Heb ik meer tijd, want normaal werk ik, maar ja. Door de corona kan het niet. Ik zit aan te denken, ik heb eigenlijk een verkeerde keuze gemaakt, want ze moet zometeen ook naar het toilet. Nee, fijn. Kom op. We gaan even naar waar het toilet is. En dat ze de handen kan wassen. Nee, dat is hier. Je hebt heel veel leuke dingen bij het is een add-on pack, hè? Het is geen gamepack. En daar vragen ze €40 voor. Ik denk dat ze hebben gedacht, iedereen is zo met het milieu bezig nu. We maken een eco-pack, want we hebben nu ook ladders. En daar betalen mensen wel voor. Maar eigenlijk, het is een add-on pack. Die gaan voor normaal voor €17, niet voor 39. Want voor 39 is een game add-on. Ja, ga jij eens even naar de wc en hebben we dat gezeur gehad. Ja, je eten is al beter. Ik weet niet. Oh ja, als ze te hongerig zijn en ze vinden voedsel wat goed is, eten ze dat zelf al meteen op. Hoef je niet eens te zeggen. Normaal als je een wc hebt en ze moeten heel nodig, kan het zijn dat je moet zeggen, grap, naar de wc. Maar meestal, als het te erg wordt, doen ze het zelf. En daarna even je handen wassen. Tanden poetsen, handen wassen, tanden poetsen. Normaal koop ik een tweede of een derde container, die pleur ik hier neer. Want dan heb je 3 containers, dan heb je wat meer kans dat je je container hebt. In plaats van dat iedereen op dezelfde container duiken. Is het vals spelen? Het is meer, ja, een gewetenskwestie. Ik vind het in dit geval geen vals spelen, want
als je naar de stortplaats gaat, heb je kans dat er een koelkast wordt neergegooid door het spel zelf. En daar kan je dan ook eten, dus dan zal dat ook vals spellen zijn. Hè? Ja, hygiëne is al beter. Je slaapt daarentegen de gube. Dus me. Lilyfang, maar ik noem nog altijd Lilyfang. Dat is Christian van de Kerkhof. Dat was waarvan we die vrouw zagen. Moetjes. En Rijkors. En nou, eet uit de container. Ga even naar deals kijken. Pop. Oh, je bent nog daarmee bezig. Oh. Ja, ik praat tegen mijn karakter. Ik weet niet wat het is. Als ze de best niet doet, ook dan. Tuttebol, waarvoor doe je dat niet? En dan blijkt het bijvoorbeeld dat je upgrades aan het uitvoeren bent. En ze stoppen ermee. Hebben ze geen onderdelen meer. En dan zit ik je van. Ga nou upgraden, kom op nou, schiet op. En dan. Oh, wacht even, je vindt de tas kijken. Oké, ze heeft geen spullen meer. Nu ben ik dat gewend, dat kan gebeuren dus. Maar meestal weet ik ook dat als alles rood staat, ze doen niet wat je zegt. Ze doen het niet. Ze kappen ermee. Nou, weet je wat? Ga even dutje doen, want je hebt slaap. Ja, ze heeft nu eerst al die opdrachten van mij gehad om te duiken. Daarom staat ze zo te zwaaien. En nou gaat. Nee. Oh, ja, ik kan die naam niet uitspreken. Dat. Mooi. Virus. Zoiets. Is ook al, speelt ook al lang mee in de Sims. Net zoals Lilyfang ook. Wat zeg ik? Blossom Greenburg is in dit pack gekomen. Zij is niet rijk, maar heeft wel geld. Oh, we hebben oordopjes gehad. Yeah, dank u. Stemperiode. Ja, ik heb die doodoo nog niet gezien. Volgens mij kan je wel stemmen, maar ik heb nog geen punten hiervoor stemmen. Dan moet ik eigenlijk even gaan praten, want dan krijg je wel stemmen. Aardige introductie. Hallo, Moira. Ik krijg het niet aan mijn mond, man. Want als het goed is, ja, 4 puntjes. Want, wat is het? Dat stuk waar ik woon... wil ik helemaal netjes hebben, groen, bloemetjes, gras, de paden die moeten veranderen. Dus dan moet ik genoeg punten hebben om mijn stem door te drukken. Ik kan ook cheaten, maar dat doe ik niet. Daar ligt iets... Dat kunnen we erin gooien. Oh, ik had even moeten daar onderdeel eruit laten halen. Maar ja, maakt niet uit. Ja, even één keer even deals en dan mag je duiken naar maaltijden. Zo, mag je één keer deals en twee keer duiken naar maaltijden. Als er genoeg in zit. Ik zal sowieso mijn sim nooit dood laten gaan. Waarom zie je dat slaap is erger, de eten is een kwart, iets meer dan een kwart. Dus, en we hebben nou een bankje gevonden, zie ik. Dus ik kan in ieder geval thuis op het eigen terrein op een bankje slapen. Ja, je hygiëne is... Ja, we kunnen wel even... Oh, je hebt eten. Ja, kijk, ze is al aan het eten. Dat doet ze altijd uit haar eigen, want de honger was te erg. Normaal als het geel is, dan stuur ik ze zelf van, ga even lekker koken. En, hoef je niet te doen. Je kan het doen door op deze iconen te klikken, bijvoorbeeld. Maar ik geef liever concreet aan waar ze heen moeten, want sinds die container er is en als je een gasstel hebt, wil je kunnen koken, heb je een koelkast, een ijskast en een aanrecht nodig. Zonder die drie kan je niet koken. Ik dacht altijd dat keukenkastjes niet uit de dump kwamen. Dus ik kocht ze altijd. Nu ben ik erachter. Ze komen wel zeker uit de dump. Nou, ben je klaar met eten? Niet praten. Als Sims met iets bezig zijn, eten of upgraden of werkies, weet ik veel wat. En andere Sims komen erbij staan. Ik stuur ze altijd weg. Want ze verspillen zoveel tijd met praten. Nu ook, ze is aan het eten. En dan gaat ze zitten babbelen. Dan is ze bla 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 hap. Bla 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 hap. En ze zit nu op de telefoon. De slaap is heel serieus nu.
Dus we gaan maar even naar huis. Oh, ze valt neer. Dat is net als ze me van Pira gebeten zou hebben. De pleur is ook zo neer. Rijdt omhoog. Kop op de grond. Kijkt u uit met die blikjes. Ik leg achter u. Dat is een recycleapparaat. Daar kan je spullen die je in de dump vindt, kan je daarin recyclen. Krijg je weer... We hebben zoals de stad voor te kunnen kijken. Maar beetjes en... Ah, ze hebben een fiets uit de dump gehaald. De ergernis van mij in de Sims. Dan zeg je van, we gaan naar huis. Dan rijden ze met die fiets het huis binnen. Ze rijden zich klem. En staan dan, ik kan hier niet door. Dus zolang ik geen huis heb, wat doe je er lang over om naar huis te gaan? Mag ze die fiets houden, maar zodra ik ze een huis heb en er staan muren in, is het over. Wanneer ze een volwaardig huis hebt, dan gaat ze ook werken. Want dan heb ze tenminste een huis om thuis om naartoe te komen. We hebben nu 1200, dus we zouden al wat muurtjes kunnen neerzetten. Maar ik wacht even dat ik gewoon een heel huis met een deur en een raam neer kan zetten. En dan moet je niet denken, een huis, dat is gewoon een vierkant blok. Dat is het huis. Want ja, heb je... Oh, je moet het buiten even schoonmaken. Maak die even schoon. Vooral op de weg laten staan. Of nee, dus doe je hem in je pak. Ja, nee, je neemt hem mee. Oké. Dan kan ik even kijken wat je nog meer hebt. Maar ik geloof dat je niet veel hebt. Ik zit ook altijd met tijden te kloten. Want ik wil altijd proberen... Altijd, oh, je hebt alleen een bankje. Maar ja, die kun je hier neerzetten. Die moeten we wel vervangen. Laat het niet zo duur zijn. Nee. Dat is het probleem. Hè? Het kost je geld. Maar ja, nu kan ze gewoon hier op de bankje... Totdat ze een bed hebben. En de bankje kan ik dan voor dat geld wat ik gerepareerd heb verkopen. Dus dan krijg ik het geld weer terug. En soms heb je spullen. Want ik zal wel heel vaak badkuipen vinden bijvoorbeeld. Het kunnen betere zijn, het kunnen slechtere zijn. Want overal zitten punten aan. Je hebt dat het je schoonmaakt. 4, 6 en ik ga voor 10. En dan het liefst als ze meer sterren hebben, 10, 10, 10. Want dan weet je dat je gewoon goed spullen hebt. Maar ja, dat vind je niet zomaar. Dat zal je moeten upgraden bijvoorbeeld, et cetera. Kijk, er is zo weinig trekt die slaap aan bij ze. Dat is zo jammer. Oh, ze voelt zich niet goed. Ga in bad. Neem een bubbelbad. Want dan wordt ze tenminste vrolijk. Door de bubbeltjes. Oh, wacht even. Dat hoef ik niet te zien. Ik weet ook niet hoe die Adon heet, anders heb ik hem er wel uitgehaald. Maar ik zal maar zo in ieder geval zeggen dat die, als hij weer komt, dat hij hem eruit haalt. Want ik wil dat niet hebben. Kijk, al dat afval. Daar is hij. Hé, schiet even op met je bak. Ik zal hem vast aanklikken. Zeur niet. Je zit in bad, dus niet zeiken. Moet het echt zo lang duren? Kom op nou. Ja, doei. Ja, ze zat te wenken omdat ze slaap heeft. Nee, ik wil niet praten. Nou, ik krijg een quest dat we hier naar de overkant moeten. Of hier aan de overkant moeten naar dit bord. Bla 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 bla. En je moet twee keer met hem. Normaal doe ik bedankt voor de info, maar ik zal jullie laten zien. Tada, daar moeten we naartoe. Zo, daar is ze geweest. Bla bla bla. Mevrouw. Moira. Ik weet het niet. Frans is niet. Nee, ga er niet aan horen, want hij zit nou denk ik al in je vriendenlijst.
Ah, maar hij is niet zo van uitnodigen, dus dat geeft eigenlijk niet. Je hebt hier een bank. Ja, je voelt je eigen pretty crap. Ik weet wat je bedoelt. Althans, ik zie wat je bedoelt. Welk bankje heb je genuttigd? Nou, we kunnen je laten vissen, maar ja, vissen kan wel, maar wat moet je? Heb je een gaststal nodig om te koken? Voor gaststal heb je juist gaststal aanrecht nodig. En de vissen. Ach, jij bent de tweede. Kom maar. Bla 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 bla. Zo, hè hè. Nou, laat ons het stembord zien waar we voor staan. Maar goed. En ze gaat en ze valt neer. Plof. En ja, ze rust niet uit op die manier. Ze moet ook naar het wc, want zometeen gaat ze in de broek pissen. En anders voelde ze zich weer geschaamd. En eigenlijk, hoe beter je sim zich voelt, hoe beter ze zich voor jou doen. Dus als jij bijvoorbeeld zegt, ze toestuurt en alles is goed, dan gaan ze dan gewoon naartoe. Zoals nu, wordt het dan een probleem. Omdat blaas, honger en energie is laag. Plezier is geel, dus dat heb niet zo'n haast, dan moet dan eerst nog rood worden en dat leeglopen. Dus nou, sociaal is goed, hygiëne is goed. Dus we gaan eerst maar even. Oh, ik zal even mijn prikbord legen. Daar. We gaan eerst even stemmen. Oh nee, wacht even. We moeten eerst even. Ik weet niet hoeveel punten je hebt. Ik weet niet veel. Je hebt er van hem 10 gekregen, van haar 10. Wat is het? Oh, het is dinsdag, het is net gesloten. Maandag sluit het. Nu gaat ze uit de eigen dat ding schoonmaken. Ja, je hebt echt honger. Maar je hebt slaap. Je hebt honger. Maak even schoon. Goed zo. Ja, dan gaan we weer even WhatsAppen. We gaan eerst zorgen dat je naar de wc kan. Dan pak je daar meteen een containertje mee. Ik denk wel dat ik er een container bij zet, want de kans dat je zag zelf, de ganse komen zo van mensen, dat is gewoon niet leuk. Nee, ze is nog altijd alleen. Pas als ik een huis heb dat helemaal compleet is, dan begin ik misschien aan een tweede sim erbij te zetten, maar dat zegt... Oh, gezegd dat. Nou, dat doe ik, dat doe ik dan niet, maar dan zal ik in kas even haar stats terugzetten dat ze lang woelig is. Want anders krijg je dat ze eenzaam gaat voelen. Dat is ook zo'n gezeik. Ga je eerst even naar de... Oh, je gaat twee keer naar de wc. Ja, en je gaat zo meteen weer neervallen. Ja, nee, niet praten. Ga nou naar de wc. Sims zijn zo erg met praten. Ze valt bijna dood van de slaap. Ze moet nodig naar de wc. Wat was die andere? Ze heeft honger. Gaan ze rustig staan praten. De logica van een sim is niet helemaal duidelijk. Net zoals als er iets lek is. De kraan bijvoorbeeld. In plaats van dat ze het gaan repareren, gaan ze dweilen terwijl de kraan lekt. En als er hier iets lekt, komt er een straal uit, zoals bij die badkuitertjes zag. En dan gaan ze dweilen. En dan denk ik, ga eerst repareren en dan dweilen. Maar goed. En ik ga altijd hier naar de wc, want bij dat andere lot kun je ook, bij dat, ja, lot, kun je ook naar de wc, je gaat niet praten. Wat ik ook zeer irritant vind is, terwijl je sim op de wc zit, ja, ben je misselijk geworden? Gaan ze gewoon naar je sim toe. En als ze geen niet getrouwd zijn, of verliefd zijn, of een relatie hebben, dan voelen ze zich beschaamd. Dan heb je dat gezegd weer. Nou, je hygiëne is goed, hygiëne. Dus, oh, je kan naar deals duiken. Want je honger is... Je hebt net gezien dat hij overgaf, dus... Meneer, zou u de wc ook schoon willen maken? Dank u. Ik zou het hem kunnen laten doen, maar ik doe het niet. Want dan moet ik hem aan mijn familie toevoegen en dan kan ik hem opdracht even schoon te maken. Dan heb ik mijn familie knakken, maar zodra ik hem met mijn familie knak, dan zit hij in mijn vriendenlijst. Heb je momenteel deze? Oh, je profiel. Ja, zie, hij zit er ook in. Maar hij belt je niet. Zij wel. En zij heeft een leuke deal. Ik hoop dat ze me nu belt. Want dan wil ze een bedrijfsstad. Dan heeft ze 1000 simoleons nodig. Ik heb een 928. Dus nou zou ik het ook willen doen.
Maar ik heb het geld nu even nodig voor een huis neer te zetten. Want als je dat 2 keer gedaan hebt, dan pakt ze de eerste keer pakte ze 18 graden simoleons voor van me. En later belden ze, was het 28. En daarna heb ik gezegd, nee, er staat nog een rekening open. Toen kreeg ik 2000 simoleons terug, terwijl ik geen 2000 geïnvesteerd had. Doe je het nou voor de derde keer en je hebt wel simoleons, je krijgt 1000. En je doet het nog een keer en je hebt 2000. Op de duur is ze vergeten dat je moest betalen. En dan vraag je van hoe is het met het bedrijf? Oh nee, dan stop je geld in het bedrijf waar ze mee bezig is. Dat is echt 1000 simoleons per keer. Dat kun je zo vaak doen als je wil. Maar ik heb het 3 keer gedaan. En toen vroeg ik naar, hoe staat het ervoor met het bedrijf? Ja, ik kan nou nog niks zeggen. Nou, dan gaat er weer een tijd over. En dan komt ze weer op je geld. En stop je er geld in. En dan een van, ja, sorry, het bedrijf was geen succes. Ik weet niet of dat altijd zo is, maar de eerste keer dat ik dat deed, kreeg ik meteen het bedrijf, dat was geen succes. Niet praten, niet praten, niet praten. Hij probeert je alleen maar van je werk af te houden. Zodat hij zelf kan duiken. Wat hebben we eigenlijk? Oh, een comfortabele bank. En that's all. En recycled materiaal. Dan gaan we naar de tweede. Ik ben ook van plan om zoiets te gaan livestreamen. Dat zal dan op een vrijdagavond worden. Ik stream op YouTube. Ik stream op Twitch. Dus moet je... Meld je aan, dan krijg je vanzelf een bericht dat ik livestreamen ga bezoeken. Jij nog steeds alleen. En meestal laat ik ze ook maar alleen, want als je met 2 moet gaan duiken, dat is zo irritant. Want normaal is het ook, ik duik dan op steentje 3, dus het is continu... En als je dan 2 moet bezighouden, dat is niet te doen, want dan loopt die andere loop je weg, kan je wel uitzetten. Maar ik vind het irritant, want als ze nodig op de wc moeten en je let er even niet op, de suikers in de broek. En anders gaan ze wel naar hun eigen, die zal leeg zijn. Ja, gaan we even dutje doen. Is dat ook opgelost? Als je zin hebt. Nou moet er niet iemand komen die nou in die container gaat duiken, want ik heb als eerst op die container geklikt, maar dat telt niet, want als hij er dichterbij is en duikt erin, stopt zij met lopen. En dan denk ik, ik was eerder met klikken. Ja, kom op, erin, hup. Maar ja, dat is het. Hoe close was ze bij het instappen voordat ze ten aarde viel? Ah. Ik moet zeggen, het is wel even lekker om Sims in mijn eigen taal te spreken. Nou, niet kijken, ga je dumpster in. En gewoon slapen. Het is... het is ochtend. Het was nacht. Dat zijn de tijden dat ik normaal in mijn bed ga. Ja, nou wil ze niet slapen omdat ze honger heeft. Dus nu krijg je het probleem, ja, ga voor maaltijden duiken, weet je dat? Ja, je bent vies, ik weet het, je kan je hier wassen, dus... Vind een badkuip, probleem opgelost. Nee hoor. Doe het nou. Dan zeg ik, Sims die zo zich niet gewaardeerd voelen, noem ik het altijd, die hebben zoiets van, bekijk het maar. Ik weet dat dit niet voor kinderen is. Want mijn kanaal is niet voor kinderen. Family friendly, zoals ze dat noemen. Want ik speel niet alleen Sims, ik speel heel veel spellen en ik wil nog wel eens wat schelden. En voor dat alleen al heb ik... YouTube doet tegenwoordig zo moeilijk wat familievriendelijk is. Copyright claims. En weet ik van wat, het is bijna niet leuk meer. Er zijn ook tijden geweest. Ik heb maar 60 subscribers, want ik doe niet mijn uiterste best om mensen te werven. Ik wil alleen video's uitbrengen. Repareer video's. Gameplay video's. Unbox video's. Dat soort dingen. Om te laten zien hoe een spel werkt.
maar ik ben niet actief. Ik zeg wel, meestal zeg ik niet eens subscriben of like of whatever. Want het gaat bij mij niet om de subscribers, het gaat gewoon om te kijken. Nou, ga je handen wassen. En tanden poetsen. Oh, sorry. Sorry. Ja, sorry. Ik stuur die naar de herentoilet. Hier, ga je handen wassen. Wat, is die nou ook op slot? Nee. Dat dacht ik al. Oh, komt Tinker weer aan. Ik heb er in een ander spelletje heb ik er in een vampier veranderd. En weer een heel ander spelletje. Ik heb, althans mijn zoon, die had een add-on erin gezet dat ik een witch, een heks kon zijn. En dan kan je mensen kan je doodmaken. Ik denk, Revanstein. Dus ik maak het dood. Nou, urentje ligt er. Wie staat er 5 minuten leven om bij dat ding te schudden? Dezelfde, want deze space kan je niet doodmaken. Ja, oké. Okay. Je hygiene is goed. Had je voedsel? Nee. Ja, je zou kunnen eten. Ik denk alleen niet dat de mensen om je heen je... Maar ja, we kunnen hem ook planten. Kijk, en dat bedoel ik met geweten. Als ik hem plant, maar dan moet ik eerst wat meer voedsel hebben. Dan krijg ik meer knoflook bijvoorbeeld. Zo ook met ander voedsel. Hier zitten we lekker. Ja, ga even naar een maaltijdje duiken. Dan. En dan kan je daarna weer voor deals duiken. En duik even wat goeds op. En ik ga altijd naar mijn dak als ik bijvoorbeeld zie. Oh, ze hebben een wc. Het is normaal, maar omdat zij niks heeft. En een bad en een wc is eigenlijk wel het beste wat je kan hebben. Want ze kunnen op hun eigen terrein kunnen ze naar de wc. En ze kunnen in bad. Je hebt een sinaasappel. Wat was dat? Een gloeibol. Ja, ik ben eigenlijk angstig om dat soort dingen te gebruiken. Want ga niet praten. Je komt er niet in. Want ik had al een keer een vreemde vrucht gevonden die gloeide. Die heb ik mijn sim laten eten en toen werd ze bezeten. Leuk ding is, de balken van de HP, van de honger, wc, noem maar op, worden allemaal in het groen gezet. Die bezetenheid duurt 3 uur. Maar ik denk, dat gaat wel weg. Want het is niet leuk spelen. Ja, je bent klaar, ik zie het. Nou, wat heb je nog meer aan voedsel? Bedorven. Ja, bedorven. Mevrouw, wilt u bij die container weggaan? Want als ik dat er nou in gooit, gaat zij ervoor duiken. Dus, weet je wat? We stoppen dat in mijn tas. Nou, maar niet mijn tas, jouw tas. We gaan weer even op reis. En we reizen naar... Even kijken. Ja, ik denk toch naar hier naartoe. Dit is toch echt wel mijn favoriete dump. Moet ik je wel even teleporteren. Dat is de enige die ik gebruik, want anders komt ze te laat bij die container aan. Zoals ze hier staat, maakt het niet uit. Dan komt er niemand, maar zodra ik daar sta, beginnen ze te komen. Zie je, er komt er al eentje aan. Dus dan zeggen we even, ga even dealen. Dat is ook zo'n racket. Dat is een crimineel. Victor Feng. Herkent u de naam nog? Lily Feng? Nee, meneer. En ga ik even voor maaltijden zoeken. Dan zal ik dat bedorven maaltijdje er even in te houden. Wat? Oh wel, oké. Okay. Heb je die Tinker weer?
Nou, daar ga ik maar even naar de maaltijd. Ken ik dat? Kun je even de spullen eruit halen? Oh, ik kan nog niet in je vertaart. Ook goed. Ook al bedorven, man. Vind een tomaat. Dan laat ik je die knoflook opeten en die tomaat gaan we planten. Ja, je moet toch ook even een deal zoeken hoor. Oh, de containers zijn net aangevuld. Cool. Altijd een dag later worden de containers aangevuld. En ik ben net op het moment daar. Hij is alleen niet vol genoeg. Er is weer wat eetbaars. Ah! Niet bedorven. En ook niet bedorven. Kijk! En als we nou een ijskast hadden, hadden we het in de ijskast kunnen leggen. Blijft er langer her. Goed. Nee, niet met Fink praten. Ga nog maar even. Oh, nee, geen maaltijden. Je hebt twee maaltijden. Ga maar even dealzaken. Een worteltaart. Eeuw. Tinker, ga weg. Nee, dat is de kerstman. Vader Winter. Nou weet ik waar hij zijn cadeautjes haalt. Het is ook een crimineel. Dat durf ik zo ronduit te beweren. Want in een andere gameplay van me belde die me. En zei... ik heb geld voor je. Je moet alleen niet vragen hoe ik eraan kom. Want dat doet er niet toe. Nee, dus als het niet crimineel is, dan... dan weet ik... Ja, dan weet ik genoeg. Tinker, ga heen. Oh, groepsgesprek. Nee. Zie je niet dat ze bezig is? We kunnen nog steeds naar deal staken. Ik wacht altijd tot ze begint met... wat weet ik dat die leeg is. Zoals nu. Dus dat blijft ze net zo lang doen totdat het wachtbalk hier leeg is. Zo. Ja. Ik weet. Nog 2, 3, 2, 1. Laatste. Even kijken, wat is een gezamenlijke ruimte? Oh nee, dit gaat op dit lot. Nee, hier zou je kunnen kiezen om het een gezamenlijke tuin te maken. Een makerspace, oftewel een makersruimte, dat doe ik altijd van deze. Of een marktplaats. En dan heb je een gemeenschapsmarkt. Maar die doe ik altijd van die andere post. Of deze verander ik trouwens nooit, want dit is te dump. Ja, je bent aan het eten. Starter is in. Oh nee, gloeibol. Nee. Dat is dat fruit. Nee, daar wil ik niks. Oh, sorry. Daar wil ik niks mee te maken hebben. Je gaat het gewoon verkopen. Dan krijg je er niks voor. Na 23. Al had je er niks voor gekregen. Nee, niet het bezetenheid. Ah, avocado, die kunnen we planten. We kunnen dan de knoflook planten en de avocado. Dit is nog goed 8 uur. Dit is goed nog ook 8 uur. Dus dat is cool. Kun je nog de... Nee, oké. Okay. Ben je al klaar met eten? Nee. Hoe zit het met je voeding? Oh, dat zit goed. Ga even naar de wc, want je bent op de dump. Ga even naar de wc, want je bent op de dump. Hé, ben ik nou gek? Of hebben ze het toilet weggehaald? Want daarom ging ik niet meer naar... Wacht even, waar ben ik? Ik ben toch op de... Ach nee, ik ben op de dump, ja. Nee, op de dump hebben ze geen wc's. Ik had er destijds wel een wc neergezet. Maar als je het spel afsluit en je logt weer in, is het weg. Mijn container is ook niet daar neergezet. God, wat heb je in een veel vrienden. Oh, ik moet ook nog even heel snel iets doen. Want ik zelf vier geen feestdagen. Helemaal niet. Mijn Sims ook niet.
Die kan je helaas niet weghalen. Maar deze weer wel. Ik krijg zometeen ook, word ik gebeld door iemand. En dan krijg ik een quiz dat ik binnen 7 dagen getrouwd moet zijn. Doe ik dat, krijg ik 5000 simoleons. En die quiz doe ik. Ja. Want ik doe niet zelf niet aan trouwen. Zodra ik een tweede sim heb in kast, laat ik ze meteen getrouwd. Als zijn de vrouwen, dan zijn ze meteen getrouwd. Want ik geef geen bruiloftfeestjes en ik heb geen zin om die hele quest te doen om naar het trouwen toe te komen. Nou, waren we geteleporteerd? Ga naar de wc. Kijk, de hygiëne is heel laag. Als ze nou de hygiëne zo laag had geweest als dit, had ze voor de slaap, had ze in slaap gevallen. Maar het is nog niet daar, dus ik laat er even naar de wc gaan, voordat we naar huis gaan. Want ik kan met niet in mijn tas kijken. Ik kan op mijn woning even. Dang. Wat heb je nog in je inventory? Ja, die fiets die had je al. Gerisa, dit voorwerp kan niet verkocht of verwijderd worden. Nee, dat is alles wat je hier vindt. Hebben we er nog eentje liggen? Nee. Je kan het niet oppakken, dat is jammer. Ja, je vindt het niet leuk, maar je is blij dat je hier naar de pot kan. Wat ben je aan het doen? Je zat gewoon met je telefoontje te spelen. Jeugd aan nou nu, hè? Wij gingen gewoon nog op straat spelen. Nee. Ik kan je niet laten duiken, want je voelt je eigen vies. Dus we moeten wel naar huis. Je moet wel een bedje nemen. Zal je toch weer een bubbelbadje laten nemen? Oh nee. Ik denk dat ik nou weer terug ga naar de stort. Ik denk dat ik weet niet, dat is een fout in het spel ofzo, want ik heb geklikt op mijn perceel. Ik wist het. Dat moet je dan zo doen. Ga lekker naar huis. Ga je niet fietsen? Ben je te moe voor? Heb je weer zo'n rijke stinkert? Bjergsen. Of Landgraaf, dat is hem. Landgraaf, hij is geheim agent. In Sims. Hij is van, hoe heet ze? Ik ben de naam even vergeten. Maar van die vrouw. Die wat eerder was. Nancy. Oh, die was hier trouwens niet. Maar Nancy Landgraaf. Daar zijn wij getrouwd. Want hij heeft haar naam aangenomen. Ze hebben een zoon. Wiens naam ik nog steeds niet weet. En ze hebben nog een andere zoon, maar die hebben ze afgezworen. Omdat die niet naar school wilde, maar komiek wilde worden. En die woont in een trailerpark. Je bent echt stront eigenwijs. Ik zeg dat je naar huis moet gaan. Oh, die sims zijn af en toe zo onmogelijk als ze zich benadeeld voelen. Standje 3. Hehe. Waar ga jij? Nee, gaat niet door. Ik weet niet wat ze wou, maar dan heb ze waarschijnlijk iets in de kop zitten. Al is het maar om met iemand te ouwe hoeren. Wat is dit? Een poppenhuis. Verkopen. Een tafel. Meubels zijn bijna 99% altijd verbrand. Ook de bank. Ik hoop dat ik geld heb om te kunnen repareren. Want de slaapscan ze erop slapen. En die is iets beter. Dan, oh nee, wacht, ik heb een taaltje wat daar goed geschikt voor is. Zo. Je vindt niet
Ik kan je wel de trade geven, maar dan ga je ook jetten en dat wil ik niet. Wacht, nee, nee, niet. Niet, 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 niet. Dat is dat je recycelt. Dat kost dit. Ah, 5000. Oeh. Oh, je bent er weer neergestort. Dan gaan we even. En je moet ook rekening aan wanneer is dit? Om te planten. Oeh, het is donker. Ik zie het bijna niet. En dan dit ook. Normaal moet je je kan het in potten doen, maar ik doe het altijd gewoon zo op de grond. Dat vind ik makkelijker. Dit is geloof ik herfst. Avocado heb ik eigenlijk geen idee. Ik heb nog nooit avocados geplant. Ik heb ze nog nooit gekregen. Sinds dat ik de zin verkoop, ik heb nooit avocados gekregen. Dus dit is heel nieuw voor me. Ik ben ook heel nieuwsgierig hoe dat gaat werken. En als je dat gedaan hebt, moet je ze eerst even bevochtigen. Oh, voelt zich veel te ongemakkelijk. Ja, je gaat maar lekker. Maar daar ben je niet ongemakkelijk voor, hè? Nee. Gewoon een beetje spetteren in het bad, dan komt het bij de planten. Hoe is het met je voeding? Ja. Je kan wel even wat eten. Nou ja, dan kun je er doen, nog niet. Ik speel Sims op PC, niet op console. Ik heb wel consoles, Xbox, Playstations, noem maar op. Maar, nee. Ten eerste, ik vind console games massief duur. Belachelijk gewoon. Want ik kijk wel eens naar de prijzen van bijvoorbeeld de Sims. En de prijzen die ze daarvoor vragen, dat is gewoon belachelijk, man. Steam, heel makkelijk. Wacht op de zomeravond. Dan krijg je de uitverkoop. Ik heb al die packs heb ik gekocht. Allemaal in één. En dat hebben nog geen 100 euro gekost. Omdat de Summer Sale bezig was bij Steam. Ik heb alle delen gekocht. Met nieuwjaars aanbiedingen. Heb ik alle packs, behalve deze dan, heb ik gekocht. Ik geloof 130 euro. Ja, en dit is dan weer een add-on pack en dan betaal je 40 euro. Nou oké, ik heb Steam Origin. Ik betaal voor Origin de fee, dus ik krijg 5 euro korting op dat pack. Nee, was het een bucket water liep uit de badkap en was toen weer vol en toen weer leeg. Ja, ik weet het, ik weet het, ik weet het. Oh, ik ga je even. Cash.fullEditMode. Waarom doe ik dit? Ik kan nou mijn sim aanpassen. Ik kan haar nu ook de dingen die. Oh, sorry. Bewerkt in 6. Ja, in Nederland heet het 6, in het Engels is het cash. Maura, hey, you're both that. Ja, ik weet niet wat je zegt. Kijk, want ik heb er een vrolijke trade gegeven. Hé, waarom kan ik niet veranderen? Ik heb toch Ik heb toch testing cheats toe gedaan? Nou, nog een keer. Waarom staat caps aan? Nee. Waarom werken mijn cheats niet? Er moet eigenlijk een pool daar dat cheats enabled zijn staan. Nog een keer proberen. Cash.fullEditMode. Laat even terug gewoon. Nee, ik doe het anders wel bij deel 2 als ik. Maar ik stop hier. Want ik denk dat ik al ruim een half uur, zo niet langer, aan het filmen ben. Ik heb normaal, heb ik me aangeleerd om mijn timer op mijn mobiel te zetten. Na 30 minuten. Dan moet ik ook stoppen. Of ik laat ze even, als ze bijna klaar is met iets, dan wacht ik even dat ze daarmee klaar is. En dan. Maar bedankt voor het kijken en ik zie je in mijn volgende video. Doei doei!